Liefde heeft geen keuze, is geen keuze. Het is niet iets waar je op kan richten of dat ga ik doen. Liefde is het hele ontstaan van alles. Van de schepping, van het leven, van jou, van je vorm, van je lijf. En dat wat geen begin heeft, dat kan niet eindigen. Het bestaat eeuwig, maar het begint ook eeuwig. Raar, hè? Het is er, maar als jij het niet ziet, is het niet begonnen voor jou. En zodra jij het ontvangt, begint het voor jou, terwijl het er al lang is. En dat is wat je werkelijk bent. Dat bestaan, dat inzien. En dat kun je alleen maar zijn in de werkelijkheid. Dat wat in de schijn is, kan alleen maar lijken. Dat lijkt te bestaan. Dat lijkt zo dat je dat bent. Maar in de werkelijkheid ben je dat niet. Je kunt alleen maar zijn wat je bent. En je kunt alleen maar lijken wat je niet bent. God geeft ons het licht, het bestaan, het leven. En God houdt woord. Hij belooft dat hij jou naar dat licht brengt. Want jij komt uit hem. En je bent vertrokken om dat licht te zoeken. Terwijl je het bent. Net als liefde die je ontvangt terwijl die er al is. Dat je dat niet eerst had, maar daarna wel. Zo zegt God, ik ben het licht in jou. En ik breng jou terug in dat licht. Ga en ik ga met je mee. Hij houdt woord. Hij is het licht. En het licht wat in mijn ogen valt op de dingen, dat licht, dat is wat er is, maar de dingen eigen ik me niet meer toe. Het licht waar mijn ogen op vallen, dat neemt mij mee. Maar dan verlies ik dat licht. Dan val ik in de dingen, in de vormen, in de objecten. Zijn licht wat in mijn ogen schijnt, dat eigen ik me niet meer toe op die dingen waar het licht op valt. Dan ben ik daar vrij van. Ik blijf licht en ik word niet de dingen. Dat voelt zo goed. Ik ben er vrij van. De dag is van het licht, niet van mij. Als ik nou hier ben, ik hierin, hoe zou ik dan daar dat ander kunnen zijn, waar ik naar kijk? Dat ben ik niet. Ik ben het zien. Ik ben nog dit hier, nog dat daar. En dat bevalt heel goed, want ik ben het zien. Dat weten brengt mij wat ik ben. Deze wereld waarop ik nog verblijf, die ik zie, die is niet van mij. En toch ben ik er in liefde. Juist in liefde. Omdat ik compassie heb met alle wezens, alle vormen, alle inbeeldingen die zichzelf zoeken. Ik weet van mezelf dat ik nooit geboren ben. En dat ik toch in deze vorm verschijn. Maar ik blijf ongeboren. Alsof het licht schijnt en het wordt niet gezien, maar het blijft licht. Zo ben ik dat waaruit vormen komen, maar ik ben niet te vormen.
Wat je weet, dat ben je niet. En wat je bent, dat weet je niet. Het is niet te kennen voor mensen die zijn afgescheiden daarvan. Het is diep doordrongen zijn. Dan wordt het gevoeld. De wereld die komt uit mijn voorhoofd. Het niet zijn is mijn eigenheid. En die wereld is een spel, een verbeelding, om dat te ontdekken. Voordat ik kind werd, was ik al. Je bent ongeboren en je zult ongeboren blijven. Hoe je dan ook verbeeldt dat je er bent en rondloopt. De geest is de wereld. En de wereld is onwaar. En de geest is onwaar. Je bent niet dat verzonnen spel. Je gaat niet naar de vrijheid. Je bent vrijheid. Je bent al dat waar je zogezegd naartoe gaat of wat je moet bereiken. Dat is een gedachtenspel. De geest denkt dat hij iets is en daarvoor zorg draagt. Maar als je terugkruipt, weet je dat jij eeuwig dat ene bent wat het ziet. Alleen wie in onvrijheid leeft, die heeft interesse in de wereld. Wat was jij voordat dat ik ben opdoemde? Het kwam uit het niets op en jij dacht dat jij dat was. En van daaruit ging je alles doen. Maar al die tijd ben jij dat veld, die status, voordat dit begon. Voordat de liefde begon te spelen, was ze dat al. Er is zelfs niet de nood om het zelf te kennen in dat wat je bent. Jezelf geven, dan krijg je God. God geven, dan krijg je het absolute zijn. En dat wat je al bent, is dan gekend, terwijl het niet te kennen is. Het voelt waar, het is zo. En de rest is louter inbeelding, want 's nachts in de diepe slaap is er geen plaatje. En dat weten is kennis, zonder het te weten. Maar je voelt het.